weten wie het was. Stad waar ik ben geboren, in dat bed langs de Maas. En boven speelden als kind, is het overlaten en toe. We streken naar de kloten, en eens was het goed. Maar ik weet nog goed als een kind, we gingen naar de Royal Cinema. Bij 35 cent en als ze goed was, ik word een cowboy of een Indiaan. En het meisje dat ik lief had groene ogen en ook een rollgord. 1965, ja het was een goed jaar.